RTV Parkstad, woensdagmiddag is het 17 september 2014. En dit liedje liet ik je eigenlijk vorige week horen. Ik speel op mijn gitaar totdat ik echt moet gaan. En daarom ben ik naar de grote stad gegaan. Ik las een mooi verhaal in een of ander blad. Daar leerde ik de dingen die ik nodig had. Ik speel op mijn gitaar totdat ik echt moet gaan. Ik speel op mijn gitaar. En dat is een liedje wat gemaakt is door Van Meulen, Zalm en Ritterbecks. Met z'n drieën hebben ze een album opgenomen dat morgenavond, donderdagavond, gepresenteerd gaat worden in de Nieuwe Nor van Heerlen. Ik speel op mijn gitaar is eigenlijk de trekker van het album, de single. Er is ook een videoclip van. En straks na dit interview, want u kijkt ook naar dit interview op RTV Parkstad Televisie, ziet u de clip van Ik speel op mijn gitaar. Initiatiefnemer van het geheel in de studio, ik ben blij dat hij bij me is, Pieter van Meulen. Goedemiddag. Goedemiddag, Roger. En gefeliciteerd met het resultaat. Dankjewel. Wat een mooie plaat is het geworden. Vind ik ook, vinden we allemaal. Ja. Ja. De hele week tracks op de radio te horen in het programma Los tot 6 van jullie drietjes. Maar de albumtitel is nog niet bekend. Nee, zegt Pieter, die maak ik morgenavond donderdag bekend in de Noord tijdens de presentatie. Waarom? Ja, dat leek me wel leuk. Maar de oplettende kijker die naar de clip kijkt zou hem kunnen ontdekken. Want dat had technische redenen. Ik dacht van, laat maar gebeuren als het uitlekt. Vind ik ook wel weer wat hebben. Het is toch allemaal een groot spel, dat gedoe eromheen. Het gaat me vooral om de muziek en het verhaal erachter. Ja, het is net een miljoenennota, hè? Ja. Hey, Pieter van Meulen, bekende naam. Want bij vele orkesten, bands en zo heb je je gitaarspel laten horen. Meegespeeld bij Volumia regelmatig. Ja. Robin Zalm, jouw compagnon, de drummert van de band. Die was natuurlijk ook de drummert van Volumia. Richard Ritterbecks, staat daar ook in? Ritterbeeks is het, sorry. Een eetje. Maakt niet uit. Richard, pardon, Eén eetje meer. Sorry. Maakt niet uit. Richard daar ook in, toch? Die zat ook in Volumia en die speelt nu bij het goede doel nog altijd. Oh, dus die staat komend weekend op het Piesart Festival. Waarschijnlijk wel, ja. Ja, nou, dat is mooi. Met Henk en Henk, leuk. Ja. Vrienden. Hey, en jullie met z'n drietjes, een beetje uit de stal van Volumia. Jij zei tegen mij, ik heb er dan niet in gezeten, maar ik heb vaak met ze gespeeld. En je hebt overal wel bijgespeeld en meegespeeld. En nu dan, eindelijk, je eigen idee, je eigen kindje, je eigen plaat. Hoe is dat zo gekomen? Een lang verwachte droom. En altijd wel muzikale ideeën gehad, maar nooit afgemaakt. Op het moment dat je dingen afmaakt, kunnen mensen naar luisteren en dan kun je kritiek krijgen. En ben je bang voor? Ja, toen wel. Nu niet meer, door allerlei processen die ik heb mogen meemaken. En het is gewoon heel leuk om je eigen ding te doen en helemaal uit te werken. En met de juiste muzikanten de studio in te gaan. Overal bovenop te zitten. En het was echt een verademing. Ja, zeg maar. Maar wanneer gebeurt zoiets dan? Ik bedoel, je speelt overal mee. Op een gegeven moment denk je van ik heb zoveel liedjes, ik maak van alles. Ik moet dat ergens kwijt, ik wil dat uitbrengen. Ja, een van de dingen was, kijk, als ik eigen muziek ga maken, dan vond ik dat ik ook moest zingen. Het is mijn verhaal, dat kan niet iemand anders zingen. Maar met zingen moet je helemaal open en blootgeven. Dat was wel iets waar ik mee zat. Kijk, als ik een tweede stemmetje zing, of als ik zing met mijn gitaar, ik speel op mijn gitaar, dan kun je nog ergens achter verschuilen, maar met je stem kun je niks verhullen, zeg maar. En door omstandigheden ben ik bij je overbuurman terechtgekomen en die wist mij letterlijk en figuurlijk los te kraken. En de dag daarna schreef ik mijn eerste liedje van het album, nummer 8. Dat heet dan ook toepasselijk Mij Helemaal. Ja. En daarna rolde er van alles uit en ik maakte het af. En ik dacht van, dit ben ik, dit is mijn ding. Ik ging nummers opnemen, naar mezelf luisteren. Ik leerde naar mezelf luisteren. En ik kon op een gegeven moment naar mezelf luisteren. En daardoor kun je ook weer aan jezelf verder werken. Door, ik kan nu naar mezelf luisteren. Ja, dit is niet goed, dat is wel goed. Hier moet ik wat aan doen. Dit is mijn beperking. En zeker op de plaat heeft Axel Lindenlauf mij daar ontzettend goed bij geholpen. Door kleine tips. Voor wie heb je het nummer geschreven? Denk daar nu aan. Ga eens anders staan. Trek je mondhoek eens naar buiten. Allemaal dat soort kleine dingen waardoor ik letterlijk mijn stem heb gevonden. En het is wat het is. En daar ben ik tevreden mee. Complimenten daarvoor. Ik zei dat net buiten de uitzending om ook al. Ik bedoel, het feit dat je gitarist bent, dat is duidelijk. Dat weet iedereen. Ja. Maar nu ga je dus toch op glad ijs begeven. Je gaat zingen, wat je in principe nooit doet. Zeker niet dat je de voorvokalen gaat doen. Hè. De achtergrondkoortjes zijn net al. Maar je gaat je inderdaad zo kwetsbaar opstellen. Want het kan alle kanten op. Mensen kunnen het geweldig vinden. Mensen kunnen ook denken van Meulen, alsjeblieft speel met je gitaar en laat de rest met rust. Ja, maar dat boeit me niet. Nee. Dit is wat het is. Ik vind het mooi. En mensen mogen ervan vinden wat ze ervan vinden. En
Op het moment dat je je kwetsbaar opstelt en je laat je kwetsen, dan wordt het gevaarlijk. Maar ik heb zoiets van, ik laat mij niet kwetsen. Als iemand het niet mooi vindt, dan moet hij het vooral niet opzetten. En ik hoop dat de plaat en de teksten bij de juiste mensen terechtkomen. En ik krijg af en toe reactie van, hey, ik voel ook zoiets. Of hey, ik herken dingen. Dat vind ik mooi en daar is het me om te doen. En niet om de massa te bereiken. Hoe meer mensen het leuk vinden. Kijk, iedereen droomt van een hit en van zoveel verkochte platen. Maar dat is helemaal niet de doelstelling. Het belangrijkste was als ik dit ding zelf in mijn cd-speler schuif en het opzet. Dat ik denk van yes, hier ben ik echt tevreden over. En dat is helemaal geslaagd. Dus in alle opzichten, de vormgeving. Ik heb zoveel hulp gehad van ontzettend veel mooie, lieve mensen. Mijn vriendin die me geholpen heeft met kleine dingen en grote dingen. En haar vriendin weer die de hoes heeft vormgegeven op... Het leek net alsof alle puzzelstukjes in elkaar vielen. Je zegt wat ik allemaal gedaan heb. Ja, mensen uit het verleden heb ik daarbij betrokken. Mike Mans, die de techniek heeft gedaan, die heb ik ontmoet via Xander de Wiesenier, waar ik een tijdje mee gespeeld heb. Na Volumia dus, die deed daar het live geluid. Die ontdekte mij weer op Facebook. Daar ben ik mee in gesprek gekomen. Axel die me geholpen heeft. Allerlei mensen. Job Peters die de pre-productie gedaan heeft en wat overdubs. Ja. Ja, van alles en nog wat. En het kwam echt allemaal bij elkaar. De juiste muzikanten waar ik vroeger veel mee gespeeld heb. Ja, het was een fantastisch proces. Het heeft uiteindelijk heel lang geduurd. Vorig jaar in februari hadden we de eerste repetities. Daarna de pre-productie. In juni zijn we officieel de studio ingegaan. In juni dit jaar? Vorig jaar. Vorig jaar nog? Ja, Okay. Daar hebben we drums en gitaar opgenomen op echt analoge tape. Ja, dat klinkt fantastisch. Ja, leuk. Richard heeft alle baspartijen thuis opgenomen. Daar werkt hij het prettigst zonder druk. En heeft ongelooflijk mooie creatieve dingen gedaan waar ik echt flabbergasted van was. De zang hebben we bij Axel en bij Mark Puets opgenomen. Er waren wat technische problemen. Ondertussen werkte ik weer aan mijn processen met mijn zang om dat beter te krijgen. Teksten veranderd. Mensen gevraagd. Bas Lindeloof heeft percussie gedaan. Rick Huids, waar ik jarenlang les van heb gehad en die mij altijd heeft gevraagd voor allerlei projecten. Die heeft een prachtige solo op het laatste nummer, De Laatste Stap, gespeeld. Ja, het liep eigenlijk allemaal, ondanks dat af en toe dingen wat traag gingen, was het allemaal wel ergens goed voor. Zo'n plaat als deze zal ik ook nooit meer maken. Hier zit echt mijn hele leven en mijn hele proces. Hierna komt ongetwijfeld weer iets anders. Maar zoiets als dit zal ik nooit meer meemaken. En dat hoeft ook niet. Wow, hey, wat een verhaal, man. Je loopt ook echt helemaal leeg ook. Geweldig. Ja, dat vind ik schitterend. Als ik het gekke is, ik had altijd moeite om over mezelf te praten. Maar als het echt vanuit mijn hart komt, dan lukt het gelukkig wel. Je bent een mensenmens, hè, Pieter? Ja. Een goede mensenmens. Ja, vind ik wel. Dat merk ik. We hebben veel over je gehoord en elkaar een paar keer gesproken wel in de telefoon, maar nooit ontmoet. Dat is nou de eerste keer voor mij. Ja. En dan denk ik van ja, wat ben je er eigenlijk een leuke peer. En wat gaaf dat je dit... Nee, maar dat je dit... Wat dan je kindje is, dat je dat gewoon met Robin en Richard samen... Want dat was meteen duidelijk. Dat moet het worden. Hun twee. In één klap. Ik heb heel lang nagedacht over hoe ga ik dit doen. Ga ik naar Londen met vreemde studiomuzikanten of haal ik wat sessiemuzikanten uit het Nederlandse sessieland hier naartoe of weet ik voor wat. Maar op een gegeven moment dacht ik van, het wordt eerst eens tijd dat ik die liedjes gewoon eens ga spelen. En Robin en Richard kom ik regelmatig tegen. Ik zeg, zullen we eens wat gaan doen? En dan zijn we op een vrijdagochtend gaan jammen bij Robin in zijn muziekkamertje. Met een elektronisch drumstel, een gitaarversterkertje en een basversterker. En Richard is zo gedreven en heeft zo'n complexe setup. Het duurt een uur voordat hij überhaupt geluid eruit wist te halen. Oh, geweldig. En de energie was voelbaar tot in Maastricht. Mijn vriendin zei van, ik voelde de energie. Ja. En dat was meteen duidelijk van, ja, dit gaat het worden. En ja, Robin is een fantastische drummer. Die staat aan of uit. Maar als hij drumt, dan staat hij aan. Ja. En ik ben van mezelf wel soms wat bedachtzaam. En mijn energieniveau gaat meestal op en neer. En als ik dan energie van andere mensen voel, dan kan ik daar ontzettend fijn op meeliften. Ik heb dat vaker nodig. Ja. Wel steeds minder, maar ja, prima toch? Het is ontzettend fijn om gevoed te worden door anderen. En je krijgt dan een kruisbestuiving. Hè? Ja. Richard speelt een baslijn. Ik kan dat niet meer die kant op. En hij komt weer met iets. Met Axel heb ik het ook gehad. Altijd met gitaaropnames. En dat deed ik al heel lang bij hem voor allerlei studiojobjes. Hij komt met A, ik kom met B en uiteindelijk hebben we C. Wat we zelf nooit bedacht hadden. Ja. En met de zang was dat nog een beetje een vraag hoe dat zou gaan lopen. En dat is eigenlijk ook op dezelfde manier gebeurd. En dat vind ik eigenlijk het leuke aan creatieve processen. Het samenwerken met mensen. Als je alles alleen verzint, er zijn uitzonderingen. En Jet Rebel speelt maakt fantastische platen, volledig zijn eentje. En zo'n talent. Dan word je nog.
Maar ieder zijn eigen ding. Hè? Ja. Hij doet dat fantastisch. Ik heb zelf ook demotjes gemaakt in mijn eentje, maar dan denk ik van nee, dit moet ik niet doen. Bij mij werkt het niet. Ik moet echt met mensen werken, maar wel met de juiste, want anders gaat het ook de andere kant op. Ja, het gesprek het loopt lekker, maar waar we mee begonnen waren, is dat je dus eigenlijk alle dank geeft aan de osteopaat. Hè? Ja, die aan de overkant zit. Ja, precies. Nou, noem hem even. Gert-Jan Goede. Een goede man. Heb je goed gedaan, Gert-Jan? Ja, geboren in Apeldoorn. En dat is goed, hè? Kom je ook vandaan, hè? Ja. Is ook niet te horen, trouwens. Ja, misschien soms nog. Geweldig. Ja, want je vertelde net, in het begin heeft je gekraakt en de dag daarna schreef jij je eerste liedje. Dus er moest toch even een blokkade weg, denk ik, of niet? Ja, er zaten allerlei blokkades. Ja. Maar via mijn gitaar wist ik die wel te omzeilen. Maar met liedjes en ook soms met contacten met andere mensen... kon ik wel dichtklappen op cruciale momenten. En daar had ik absoluut geen zin meer in. En ik had een schouderontsteking en ja, de fysiotherapie. Ik zeg, daar ben ik allemaal al geweest. Ja. Ik had al een psycholoog gehad en dit en dat. Ja. Maar dan zit je niet lekker in je vel, dan lukt het ook niet, hè? Nee, niemand kwam tot de kern van mijn probleem. En ik ging daar liggen en die man vertelde mij alles waar ik last van had. En dat was echt een openbaring. En het had zo moeten zijn. Gert-Jan, geweldig. Ja, je achternaam doe je eer aan. Ja. Dat doen mensen in jouw band ook, hè? Want de vis wordt duur betaald, daarom Robin Zalm. En, ja, ik vond die moest ertussen. Hè? Ja, Broodje Zalm. Precies. Die staan mooi in het midden. En Ritter Beeks is het met dubbel E, sorry Richard. Ja, helemaal goed nu. Ja. Hey, en nu, want nu is die plater, die wordt morgen gepresenteerd in de Nor. En dan? Want gaan jullie dan het land in? Blijft het een hobbyproject? Want jullie hebben het wel in eigen beheer gedaan, hè? Vooralsnog is het een eigen beheer. Ja. Ik wil wel platenmaatschappij gaan benaderen nu het helemaal klaar is. L1 benaderd. Hij komt op iTunes en Spotify. Je kunt tegenwoordig zelf al een hele stap maken, zeg maar. Maatschappijen haken pas in op het moment dat er wat gebeurt. Ja. Dus laat het maar eens even lopen zoals het loopt. Hierna gaan we wat contacten aanboren, eens kijken wat daaruit komt. Een volgend optreden inplannen, want we willen wel gaan spelen, maar niet kost wat kost. Overal in kroegjes. Het moet een voorprogramma van een leuke band zijn of samen met een andere leuke band. Dat soort dingen. We willen leuke dingen doen waar we achter staan. We hebben het hele land gezien. Hè. De spreekwoordelijke 6,5 paardenkop in een club in Hoorn. Daar hebben we geen zin meer in. En als je 20 bent, dan doe je dat allemaal. Maar we hebben allemaal kinderen en vriendinnen. En tenminste iedereen. De meeste. Ja, sommigen wat meer. Nee, onzin. Maar, nou ja. En... werk. Ik moet zo wel lesgeven op de muziekschool in Heerlen, bij Sjoenk. En genoeg te doen. En we plannen dit gewoon lekker rustig in. En stap voor stap. Tot de laatste stap. Tot de laatste stap, ja. Wat ook de slottrek is van de plaat. Ja. Hij is er. Het debuutalbum van Meulen, Zalm en Ritter Beeks. En vanaf morgen in de Noor te koop voor een €10. En normaal kost hij €13. Dus dat vind ik dat toch wel even net als juiste. Als je morgenavond naar de Noor gaat, als je niks te doen hebt, ga er even naartoe. Gezellig. Even kijken naar de albumpresentatie van Meulen, Zalm en Ritter Beeks. Jullie gaan de hele plaat spelen. Komen er nog gastartiesten optreden of zo? 2 gasten. Ik wil ze eigenlijk wel verklappen, want zo geheim is dat niet. Brian Raats, die ik weer ken vanuit de Milestone Studio en wat live dingen. Speelt toetsen mee. En Job Peters, die de pre-productie gedaan heeft, speelt gitaar mee. Het leuke van Job is, toen ik mijn eerste liedjes had geschreven, belde hij me op. Of hij mailde me van, heb je zin om volgend jaar een optreden te doen? Daar en daar, in het Landgraaftheater speelde zij nog met Flabby Chin. Toen zei ik van, nou, weet je wat... Ik ben met eigen liedjes bezig. Dan ga ik die daar voor de eerste keer het spelen. En dan doen we dat met z'n tweeën. Dat hebben we ook gedaan. Zij is er eigenlijk vanaf het begin af aan bij betrokken geweest. En ik vind het ook leuk om het hele proces met hem af te sluiten. Dat hij daarbij is. In de toekomst willen we in principe met z'n drieën gaan spelen. Of misschien met een toetsenist erbij. Afhankelijk van hoe het gaat lopen. Er zijn op de plaat een aantal dingen die je live gaat missen. Maar de meeste nummers kunnen we wel met z'n drieën spelen. Dus daar moeten we een oplossing voor vinden. Nodig jullie bij deze uit om een keer hier live te komen spelen? Wel vol gas. Ja, vol gas. Goed zo. Gaan we regelen. Doen we. Ik vond het erg leuk dat je er was. Doe de groeten aan de mannen. Heel veel mensen morgen in de Noor toegewenst. Heel veel goede verkopen voor de plaat. Wij hangen eraan. We hebben hem de hele week gedraaid hier op de radio. En dat ga ik de komende weken zeker niet loslaten. Dus dat is bij deze plechtig beloofd. Padvinders heet. En ik ben blij dat er weer eens zo'n goed... want hoe wordt het omschreven, de muziek? Is het limbo pop? Nee, dus nederpop? Nee, ik zie het gewoon als poprock met een eigenzinnig tintje. Ik ben groot fan van de Police geweest en nog steeds. Ja, je hebt liedjes als de doe, de da. Ja. Klinkt heel catchy en poppy, daar hou ik van. Maar ik vind het ook leuk als er tricky dingen in zitten. En ik heb niks bedacht op deze plaat. Alles is eruit gerold. Akkoorden die ik graag speel. Ik heb jazz gestudeerd. Ik ben geen jazzgitarist, maar ik vind het wel een prachtige stijl om te spelen. En
Ja, al dat soort dingen zitten hierin. Ik vind het leuk als je in de muziek gaat graven, kom je een hele hoop tegen, denk ik. Ik vond het erg leuk dat je er was, Pieter. Dankjewel, Roger. En succes. De groeten. Dank je. Hoi.